Intro, het was Vlaams zijn we weer bij Hunstek, of een entree. Welkom bij een splinternieuwe vlog vandaag, maar nu ik een lap heb gegeven, vandaag met niet 1 pil van de melk, maar met 2 pillen van de melk. Hupla, we gaan er even in, gasten. Cool carrière zijn trips, ik heb juist de laatste dag school gehad. Moet weer passen, ik kwam naar mijn auto, het is er weer aan het rennen, gasten. Maar nog zo plaatsen tegen dat ik aan mijn auto ben. Man, komt dat tegen. Maar enfin, mijn laatste schooldag, en wat kunnen we nou weer dan meegemaakt, hè? Ik ga het even vertellen dat ik aan mijn auto ben. Want ja, het trend kan een beetje deur daar. Je weet allemaal wel nog dat filmpje dat ik gemaakt heb over school, in de reclamespot. En weet dat dan uit van ik heb gereageerd, we geschuft hadden. En ik heb gereageerd op die reactie van, ja voor te laten, 2 kilo appels en 3 trossen banaan. Vandaag ik zit ik in school, ik heb me gemaakt voor mijn laatste dag. Komt de directrice daar in een keer af. Ja, zegt ze, is Arne Halen niet? Ik zei, nee, je meent dat niet, dat niet. Wat heb nu weer met zijn peld. En kom ik mee naar de hang. Ja, zegt ze, ik wil je nog even bedanken voor dat filmpje. En hier zie je 2 kilo appels en 3 trossen banaan. Moet ik kijken, gasten. Dat zit hier in de zak, hè. Dus als ik een cadeautje gekregen, ja, eigenlijk vind ik dat wel machtig. Ik zeg dat eigenlijk als klucht, maar dat is dus heel anders gedraaid. Ik vind dat skitterend. En eigenlijk, omdat ik zoals zei, in mijn laatste jaar zit, heb ik ook nog een ding gekregen. Hier zijn. Er zit een pannenkoek voor uit mijn hoofd. Ja, maar ja. Ik sta er vreest ook beelden mee. Godverdikke, amai. Nu, maar ja, ik vind het wel eens cool als ze dat even nee. Voilà, ik ga naar rust en als ik thuis ben, ga ik dan een keer snowboarden zijn vanavond, voor de veranderingen. Ja, maar ja. Ik zal ook mijn appels en mijn banaan toe, want dat zit hier nog in de zak, weet wel. Dus, voilà, we zitten nu tussengekomen en ik ga een keer toe wat er gewoon in de zak zit. Hier een tros banaan, hopla. Met een tweede tros banaan. Man. En met een derde tros banaan van eerst. En toen met 1 kilo appels, 2 kilo appels moet ik een keer vinden. Dan zei ik, mag ja, kijk hier zijn. Met nooit kan ik kijken voor een score in mijn hoofd te zetten, nee. Hopla. En dan zo moet je dat toen op je hoofd zetten, en toen een beetje skief zetten, juist like dat, en hier de flash, kreeg hem. Ik had 2 minuten in mijn hand, het spel was al kapot, ik heb het al moeten vermalen. Wat moet hier kijken, waar score een grote banaan vindt. Het is goed, wat te zeggen. Ik moet naar voren op die banaan hier. En dan wil ik hier ook nog circa toe zeggen. Dat is hier mijn allerlaatste werkje dat ik gemaakt heb voor de maricoon. Kijk. Dan moet eigenlijk een muur met een gat in, waardoor je een beetje de wolken ziet voor staan. Ah ja. Moet ik dat eerst, we mochten eigenlijk kiezen wat dat moest kleur overhangen zijn. Ik zei voilà, een muur met een gat in. Dat was mijn lumineus gedacht. Het plaatsen, hier door dat snowboard en de trio van Huisbosch, met de homie Milan. Ja! Ik heb me weer kapot geamuseerd gisteravond daar in IJsmountain. Heet open met de Milan. 2 gisteren, kijk. Maar van IJs moet me er zijn planken ook onderdoen. We noemen dat hier waksen. Ja, dat is een beetje, ja, het is lekker kersenvet uit de mod hebt moeten. Het is wel een kersenvet, maar het raakt er een beetje op. En ik zal dat hier nog doen en ik zal dat ook demonstreren naar hier. Hupla. Eerst heb begin met wat je allemaal nodig hebt voor te waksen. Hier zit mijn buin met het grootste. Een strik is er. Dat is geen telefoongas. Als je dat tegenwoordig gaat doen, ga je nooit serieus verbrand zijn. Hier ook, ja, dat voor je binding eraf te halen. Maar dat is ook niet zo goed als je dat wax met je binding erop, heb ik gehoord. Toen heb je ook 2 scrapers nodig. Voor de overtollige wax er weer van te skarten. En hier ja, een hele hoop wax. Kijk, dat hier allemaal liggen. Ik weet er nog niet eentje dat ik ga gebruiken. Blijkbaar zit er al veel verschil in. Voor sommigen, maar voor ik, wax is wax. Sleert goed, sleert niet goed. Het is geen wax naar mijn hoofd te doen. Voilà. Weet je er dan ook weer, maar er toen aan buiten, nee. Hier, dat kan ook heel handig zijn. Zet een busstoel. Ja, kan je dat toen een beetje lint in trekken. Kijk, ik hoor dat dat ook stif goed is. En wat ik ook meestal nog gebruiken is, hier zijn.
Een beetje vulle kleren, want als je dat mee smost, dan heb je niet meer uit je kleren niet hassen. Dus doe ik meestal een beetje vulle kleren aan en als ik smossen, dan met zand of zo niet. Hè. Nee, zeg, voor te beginnen gaan we zijn binding eraf halen. Hey, dat is hier gewoon dat pletje daaruit halen eigenlijk. En ja, en toen hier kijk, die 4 vissen lossen, opheffen en aan de kant zetten. En dan moeten we in doen, want dan heb je 2 bindingen gasten. Ja, maar ja. En toen moet je planken omdraaien en toen kun je beginnen met waksen. Hè. Ik heb de binding eraf gehaald, ik zei altijd, ik ga ze kussen. Hè. Maar met je water en de sluizen, ik heb erover wreven en ze ziet er weer proper uit. Kijk, zo zien mijn planken eruit, zijn, zonder binding. Voilà, je weet je er dan ook weer. Hè. En dat is hier de onderkant van mijn snowboard en op dat gedeelte moet ik zelfs de wax moeten. Kijk. Hopla! Als mijn strik is er, zet hij de prijzen. Als hier het groene lampje brandt, toen mag ik daarmee beginnen. Nee, maar ik weet nog niet wat een wax dat hier kan gebruiken. Wat voor het kleurtje blauw zijn vandaag. Hier, oh ja, kijk. Een klompje wax, je moet dat toen tegen doen, dat trippelt, toen heb je een planken. En toen moet je daar een beetje op smot neer, zo ja. En toen moet je dat een dag laten drogen. Ja, ik laat dat dan een dag drogen en toen afskrepen. En dan een keer overvagen met die bestel. Je binding eruit hebt en ze weer gereed voor het snowboarden zit toen. En zo gaat dat hier. Kijk, het is er hier allemaal opgetrippeld, dat wil ik eens zien. Dan kan ze dat veel te veel is, dan kan ze dat veel te weinig is. Ik ga dat wel allemaal zien. En kijk, en toen moet je er een beetje zo over smotten, hopla. En dan zo wreef ik het er een beetje over. Ja, het is like de strik doen, ja. Ja. Moet ik erin, gasten. Dat ruikt zo goed, hè. Dat is zo een frisse geuren dat je peest van, maar vindt dat, ik zou er direct een hapje wel een paar, maar ja, dat is niet van eens. En weet wel dat ik gezegd had, dat je die vulle kleren moest aan doen, hè. Los vergeten, hè. Mijn kleren kosten hier heel veel doppen geweest zijn. Amai, maar ja, kijk, dat ziet er nu al zo uit, hè. Niet veel speciaals aan te zien. En morgen ga ik dat toen afschrijven en doen, hè. En dan komt er toen allemaal zo'n valen van. En toen kan ik weer gaan snowboarden, hè. Ik heb nog een beetje chance. Ik zei altijd, ik ga er eens bellen naar de coiffeur voor te vragen dat ik mag gaan met mijn haar. Want ja, het is een beetje veel te lang naar mijn hoesten. Tang voor mijn ogen, tang naar mijn tanden. Oh jongens, daar kom er nerveus van. Dus ik bellen en zei ze, ja, kun je vandaag nog komen? Ik zei, ja, bij ook, ja. En als ook ik tegen 9:30 bij de coiffeur zijn, ze. Ik zal in mijn haar laten zien ze vandaag. Ja, gasten, en tegenwoordig, als je de coiffeur uit, wil ik me zeker niet vergeten. Dat is jullie mondmasker. Ja, maar ja, regels, hè. Voilà, gasten. Mijn haar is geknipt, gekamd en in de wax gelegd. Macht, hè. Ik ga nu zeer weer naar rust, hè. Het is gewoon weer vandaag. Man. Gasten, het is hier een schone avond, hè. Het is vandaag Disney en ik zie hier mijn ponies schone blommetjes aan het geven zijn. En ze zitten dat open schone aan het eten en ze smelten. Vindt man. Het is gedaan met de vlog van de week. Ik ga dat hier nu in elkaar flassen op de computer en toen heb je het internet zwieren. Nee. Huppakee. Tot de laatste keer, gasten. En zeker niet vergeten te volgen, te abonneren en te doen. Ja, je kent het op de tijd. Allee, tot de laatste keer. Hopla.